Twice. Hoe had ik aankomen? Hoe had ik voor de toegaan als mijn pa zo mee terug? Oh, dank goed. Hoe had ik maak? Hoe had ik me naar die shit op van de is het is nou te hou alles vast voor je ja, maar ze bedoelt eens. 4-7 wat is die mini met pijn? Niet goed. Hoe had ik aankomen? Hoe had ik voor de toegaan als mijn pa zo mee terug? Oh, dank goed. Hoe had ik maak? Hoe had ik me naar die shit op van de is het is nou te hou alles vast voor je ja, maar ze bedoelt eens. 4-7 wat is die mini met pijn? Niet goed. Niet goed. Er zijn nog opties, maar die shit voor mij niet die losje. Allemaal ik kan mijn opa die nooit. Ik is al maken die shit. Je niet zou staan, maar die shit fuck beats is niet ik is klaar met die shit. Hoe had ik aankomen? Hoe had ik voor de toegaan als mijn pa zo mee terug? Oh, dank goed. Hoe had ik maak? Hoe had ik me naar die shit op van de is het is nou te hou alles vast voor je ja, maar ze bedoelt eens. 4-7 wat is die mini met pijn? Hoe had ik aankomen? Hoe had ik voor de toegaan als mijn pa zo mee terug? Oh, dank goed. Hoe had ik maak? Hoe had ik me naar die shit op van de is het is nou te hou alles vast voor je ja, maar ze bedoelt eens. 4-7 wat is die mini met pijn? Niet goed wie. Niet goed wie. Niet goed wie.